hermana dice que viene más cerca, vento. Mi hermana dice que viene más cerca. Feliz noite e bom menino uma noite mais de nossa campanha. E aí? Hartelijk welkom aan iedereen. Sentimos uma noite mais em casa de Jesus. Voelen jullie allemaal nogmaals thuis in het huis van Jezus? Laten ons bang als palavra de oração para nós por começar. Laten we een woord van gebed uitspreken zodat we kunnen beginnen. Te pedir reverência. Ik vraag eerbied. Nos bom Deus que está em altura no cielo, santificar, alabar e glorificar seu nome, o Tata Santo. O Heilige Vader in de hemelen, zij de naam worden geheiligd voor nu en alle eeuwigheid. Tata, a noite que nós sabemos, uma noite mais na bopia. Vader, we komen vandaag nogmaals aan uw voeten. Me te pedir por amando o Santo Espírito Santo. Ik wil u vragen zodat u uw Heilige Geest kan sturen. Passina e portar mee de nós. Zodat hij in ons midden mag zijn. Je por dirigir nos mente en dat hij ons verstand mag leiden. Na lo que kubo que bisa nos. Naar wat u ons wilt vertellen. Tata Santo, me te pedir também. Pataco é persona não que não chega ainda. O Heilige Vader, ik wil u ook vragen om met de personen te zijn die nog onderweg zijn. Acompanhar na caminha, se não também por chegar sano e salvo na boca. Versnel en passen, heren, zodat ze ook veilig hier in uw huis aan kunnen komen. Assim não também por aí die parte die pão que vou preparar hoje noite para não. Zodat ze ook een deel kunnen krijgen van het brood die u voor hen hebt voorbereid. Isso aqui na minha pedido não passou me digno de nada. Dit vraag ik niet omdat ik het waardig ben, Heer. Com perdão de minha picana. Met vergiffenis van mijn zonde. In het naam van Christus Jesus. In het heerlijke naam van Jezus. Amen. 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 Me quero invitar o praise team. Ik wil onze praise team naar voren roepen. Assim que nós por vai cantar, nós cantica de tema, me quero pedir Romana por alanta para. Zodat we samen ons themalied kunnen gaan zingen en ik wil iedereen vragen om op te staan. Cantica 604. Het lied nummer 604. Nossa é hora que Cristo tá vindo, aunque se anda, tá pisar e tá cerca, lo deve cumprir su promesa precioso. Ora sim. Señor, su palabra, cada profecía da mostrar de juicio. Ora sí nos eta bien, sea clara y vigila. Aleluya, aleluya, eta bine nubia, con gloria di su tata. Ora
sea clara y vigila. Etabi, aleluya, aleluya. Etabi de nubia, cu gloria risutata. Ora sí. Nós seguimos cantica. We zullen verder gaan met het lied 524. 524. 524. Oh. 524. Conduz-te para confiar em Jesus. Hoe heerlijk is het om op de Heer te vertrouwen. Conduz-te para confiar em Jesus. Confiar sua palavra e luz. Desacerta sua promessa. Diz para conhecer Jesus. Jesus, Jesus, me estimamos, me te prueba de su amor. Jesus, Jesus, tão precioso, oh por estimamos mais. Conduz-te para confiar em Jesus, confiar su sangue drama, dizer fé, confia ele sempre, balde fuerte coração. Jesus, Jesus, me estimamos, me te prueba de su amor. Jesus, Jesus, tão precioso, oh por estimamos mais. Citado te confiar Jesus, abandona picar e mes, sempre tu mais cerca Jesus, vida sossego e paz. Jesus, Jesus, me estimamos, me te prueba de su amor. Jesus, Jesus, quão precioso, oh por estimamos mais. Com felicidade confiável, precioso amigo Jesus, e me saco botar comigo e lotar de na fim. Jesus, Jesus, me estimamos, me te prueba de su amor. Jesus, Jesus, quão precioso, oh por estimamos mais. Conduz-te para confiar e estima Jesus. Hoe goed is het om te vertrouwen en van Jezus te houden. Nós estamos passando a nossa laço cantica 618. We gaan door naar ons laatste lied, nummer 618. Laga-nos lanta e para Cristo. Laten we opstaan voor Christus.
Cristo. Para Cristo, usa su fuerza só. Oh, força lo fallabo, no trata de confiar. O Cristo armadura e faz de coração, caminha ele amado, nunca abandonou ninguém. Lanta para Cristo. Para Cristo, Conflito locava. conflito locava. Aueta e batalha. Aueta e batalha. E vitória para amanhã. Vitória para amanhã. Anto e vencedor, né? Anto e vencedor. Lo recibi corona. Recibi corona. E con nos Rei eterno. Nos Rei eterno, na glória lo reina. Amen. Glória a Deus. Amen. Alle eer aan de Heer. Dank u, Romanen, voor participar desse serviço de canto. Bedankt broeders en zusters voor de deelname aan onze zangdienst. Hoje noite, agora nos lo passa para nos parte de cápsula de saúde. Nu zullen we verder gaan met onze gezondheidsonderdeel. Nossa irmã Janine Mariana. Onze zuster Janine Mariana. Boa noite, Romanantur. Een fijne avond voor iedereen. Contente de estar com você a trobe. Ik ben heel blij om nogmaals met jullie hier aanwezig te zijn. Agora nós também com nos parte de saúde, nós acorda quando nós passa acaba, me acorda toda noite me puntra. We gaan dus nu over naar onze deel van de gezondheid. En weten we nog met welke we zijn begonnen? Ik zal het elke avond vragen. Passou me que saco hora com nós acaba e dia na aqui, o tour heen het acorda na pena cabeça. Want ik wil dat wanneer we deze week voorbij is, dat iedereen het uit hun hoofd kent. Sim, que conosco começar com o Romana. Waar zijn we mee begonnen, broeders en zusters? Rust. Amen. Amen. Sossego. 2 dias. De tweede dag, Nutrição. voeding. 3e dag. Die 3 dia. Open lucht. Aire fresco. Die 4 dias. En de 4e dag. Godsvertrouwen, depressie. Sim. Confiança em Deus. Godsvertrouwen. Ayer. En gisteren, Água. water. Assim, é essencial, hè? Zo Para belangrijk is het voor ons. Ok, água nós está seguindo nós está seguindo onde outra dokter não conta solo. Vandaag zullen we verder gaan met een van de andere doktoren, Zon. Então é parte aqui, corre bom, Deus está dando nos instruções. En bedenk goed, God heeft ons instructies gegeven Salmo 173. in Psalm 119, vers 73. Nós vamos repetir a Robin, Ik nós ga tudo vanavond niet- recele, cordele de nos Bijbel, cora prente de nos mente. Ik ga het vanavond dus niet nogmaals lezen, maar laten we het in ons eigen Bijbel lezen, zodat we het in ons hoofd kunnen onthouden. Deus o plan raio nan di solo. Dus Gods plan, zonlicht. Luz is sobrenatural. Dus natuurlijk zonlicht. Sin solo, lo nota wat in vida na terra. Dus zonder zon zou er geen leven zijn hier op aarde. Ora que Deus ora que Deus começar com o mundo, Wanneer Jezus dus begon met de aarde, Deus traz dois luz na grande heeft hij dus 2 grote lichten e gemaakt. luz mais grande para governar o dia. En een grootste licht om te heersen over de dag. Luz mais chiquito para governar a noite. En een kleine licht om over de nacht te heersen. Tam estrela. En ook de sterren. Você tava essa café Gênesis 1:16. En dat staat in Genesis 1 vers 16. Agora meu vai essa tour lo qual eu tinha que riba. Ik ga niet alles lezen wat hierop staat.
Pero si nos comprende parte aqui com grande Deus está, Maar als we deze onderdeel begrijpen en beseffen hoe groot God is, ora que Deus a preparado coisas promete lá atrás nós é de 6 dias. wanneer God dus alles al heeft voorbereid voordat hij ons heeft gemaakt op de 6e dag. Para sobrar Deus estava tá sa, Want God wist het, que nós estava tá mister de raio nan de solo. dat wij dus de zonnestralen nodig hebben. Hoop bia, Dus heel vaak, ora que nós temos de solo, wanneer we dus horen over de zon, nós sabe que é importante, dan weten we dat het belangrijk is. nós temos tapa vitamina D. We horen dus over het aanmaak vitamine D. Anto caso da passe mané que tá para vitamina D soeta. En dan denken we dus dat het alleen maar nuttig is voor vitamine D. Pero essa não tá verdade. Maar dat is dus niet waar. Ora que nossa alimentação junto com luz de solo, Dus onze voeding samen met zonlicht, mas não tá relacionado hoop com outro. dus die hebben dus heel erg veel met elkaar te maken. Para sobrador de curva, luz de solo para produzir certo hormônio não. Want door het lichaam kan het zonlicht bepaalde hormonen produceren in het lichaam. E nutriënten na maneira vitamina D. En voedingsstof, vitamines zoals vitamine D. Pero se nós tá come comida não que tem hoop vet, Maar als we dus voeding eten waar heel veel vet in zit, nós é solo lo tá baita malu para nós. dan zal de zonlicht slecht voor ons zijn. Toma, me tá pondo ênfase riba, bijvoorbeeld in een zonnebank. Ik leg dus de nadruk op mensen die zonnebank gebruiken. Não, lá me bisa assim aqui. Nee, laat me het zo zeggen. No zonnebank, pero ora que botar toma hopi solo, Wanneer je dus heel vaak gaat zonnebaden, é peligroso para gente que tá riba dieta, que men standaard de tempo na que gente come hopi carne, gente come hopi vet. is het dus heel slecht voor iemand die dus bijvoorbeeld een dieet volgt van deze laatste tijd. Dus heel veel vlees en heel veel vet. Anto, que gente não tá escorre para come bijvoorbeeld verdura of fruta fresco. Mensen kiezen dus niet voor om verse groenten en fruit te eten. Dus gente que tá escorre para comer dieta na maneira de tempo na de nós aqui, que tá alto na vet. Dus wanneer je dus kiest voor een dieet die hoog is in de vet, Na mensen que da basta voor die solo, dan moeten ze dus eigenlijk juist de zon vermijden. para sobra, ora que dorku nanta dorku nan dieta tá alto na vet. Omdat ze dus in hun voedingspatroon te veel vetten in zit. Dus não tá proteger nan, dus não tá proteger na mes. Dus waardoor het hun dus niet beschermt. Então nalo sofre consequência nan de tanto dieta alto de vet como falta de solo. En daardoor zullen ze dus de consequenties van ervaren door de dieet die ze eten met heel veel vet en het gebrek aan zon. Dus se botar come muito vet tá não me se toma op solo. Dus als je te veel vet eten eet, moet je dus niet vaak onder de zon staan. Então vooral vet de bestia. Maar vooral vetten vanuit dieren. Pero ora que bo dus se bo não tem conta que sei não. Ora bota falta solo também. Dus ora também bota vira malo. En als je daar dus rekening mee gaat houden en dus geen zonlicht neemt, dan word je ook ziek. Então ja, solo tá ajuda também para a circulação de sangue. Dus zon helpt ook voor jou een goede bloedcirculatie. Então se bo trove me tá bole bisa trove se bota bo dieta da passar riba carne e coisa menos saudável. En ik zeg dus nogmaals, als je dieet dus bestaat uit vleesproducten en ongezonde voeding, Essa aquilo apurar o processo de virabieu e de morto. dit versnelt dus jouw proces om ouder te worden en om dood te gaan. Ja, ik ben taga de solo, Dus de voordeel van de zon, taku eta mata bacteria, het doodt bacteriën. eta kijk, nou wat ik me passar, cafeetje Laat me even allemaal. kijken wat ik er allemaal uit kan halen. Ja, vitamine D também ku eta saka de biku solo tá kima vet onder die huid. Dus doordat de zon de vet onder je huid verbrandt, E cholesterol in bouwna eta bij transformeren naar vitamine D. dus die cholesterol daaronder wordt getransformeerd naar vitamine D. Pero solo tá ajuda também bijvoorbeeld hen aan kuting problema ku plak. Maar de zonlicht helpt ook tegen mensen die aanslag hebben. Zie, die benang arteria nang. Arteriën in hun bloedvaten. Slagaders. In hun slagaders. Anto is solo ta ajuda pa dus laat ons bisa
op een manier een soort meneer orkumanteka dat dierti. En de zon, je kan het zien zoals wanneer boter ook smelt. Anto, is het ook importante para sobra e parte e caminda kuene ting e verharde slagaderwand e. Dus het is heel belangrijk, vandaar waar wij dus die verharde slagaderwand hebben, Eta hiba na beroerte. dat zorgt dus voor beroertes. Kota die 5 causas na die moorden más importante in algum parte do mundo. Dus dat is een van de 5 doodsoorzaken over de hele wereld. Dus ora botuma banho de solo, Dus als je dus gaat zonnebaden, eta reduzir cholesterol com 13%. vermindert het cholesterol met 13%. Então passa essa aqui voorbij. Deze ga ik voorbij. Kijk, solo tá ajuda também para den dia, ora botuma solo, eta tra stof kuyama serotonina. Wanneer je dus overdag ook zonlicht opneemt, dan wordt er ook serotonine aangemaakt. Então agora contact cabra serotonina dia de depressie. En we hebben dus al gehoord over serotonine tijdens depressie. Dus het is stof que tá sibo contento. Dit is dus een gelukshormoon, Pero het ajuda também para a noite, para a melatonina komt tot werking. maar het zorgt er ook voor dat je melatonine in de avond tot werking komt. Assim na rua pode dormir bom. Zodat je goed kan slapen. Het destruir bacteriën. Het vernietigt bacteriën. De is aero limpo, água pura, luz e solo e bonita ambiente natureza. Het zegt dus dat frisse lucht, goed water, de zonlicht en de schoonheid van de natuur, Tá Deus o medio para deixar e enfermo não. dat zijn dus de middelen van God om de zieken te helpen. Tá parado em testemunho no volume 7, página 85. Dit staat in de getuigenissen, testimonies, volume 7. Mi não também reza tu reza aqui não, pero agora conosco tepa toma solo. Ik ga het niet allemaal lezen, maar om een tip om als we de zonlicht op willen nemen. Dus nós tá começar mainta toma solo para 10 para 5 minutos. Dus dan beginnen we in de ochtend om zonlicht op te nemen door 10 à 15 minuten. Então depois subir ele cada dia na 30 de 45 minutos. En dat kan je elke dag weer verhogen totdat je ongeveer bij de 30 à 45 minuten komt. Pero sorry para não queimar. Maar zorg dat je dus niet verbrandt. No usa crema para proteger o corpo contra de solo. Dus gebruik op dat moment geen zonnebrandcrème. Para sobra essa que tá bloqueia e por na de corpo para não receber nutrientes na de solo. Dus van dat blokkeert de poriën van je lichaam, zodat jij dus de voedingsstoffen uit de zon niet kan opnemen. Para sobra nota é raio na de solo tá daninho. Want het zijn dus niet de zonnestralen die slecht zijn. Pero mais bien a exposição excessiva de raio na de solo. Maar het gaat er wanneer je dus overmatig blootgesteld wordt aan die zonnestraal. Agora, me tá terminar minha parte aqui na minha ser humana que é apresentasse aqui. Ser humana laga romana su e-mail achter, me pomana é apresentatie. Ik zal de presentatie hierbij beëindigen. En voor broeders en zusters die dus geïnteresseerd zijn in deze presentatie, kunnen ze een e-mail achterlaten en dan kan ik het nasturen. Dank je, Pascocha. Bedankt voor het luisteren. Avenochi no solo hasi e programma un tiki outro. Vanavond zullen we het programma iets anders doen. Normaal gesproken nos de kante moment aqui, Dus normaal gesproken gaan we nogmaals zingen. pero aangezien de situatie die Avenochi, Maar vanwege de situatie van vanavond nos de bula e cantamento die Avenochi. zullen we de zangdienst van vanavond overslaan. E nos vai passar para e preek. En we zullen dus doorgaan naar de preek. Tá ok, Kurmana? Is het goed met broeders en zusters? Amen. Amen. Eu me quer kondig aan Alexis Mariana, En daarmee wil ik dus broeder Alexis Mariana naar voren roepen. que su tema de Avenochi tá di kong nang alagele drenta papsakele pa fobek. En zijn thema is vandaag getiteld: waarom hebben ze hem naar binnen laten gaan om weer naar buiten te laten? Nos sinta referente waren brother Alexis, Laten we eerbiedig zitten en wachten op broeder Alexis. culo compartir pan de Espírito Santo com nós Die met Avenochi. ons het brood van de Heilige Geest met ons zal delen. Oh, hij komt eraan. Está viniendo.
Tante nosso brother Alexis. Parece que Jesus que toch para nos cantar, Romana. Laga nos cante primeira estrofa de e cantica de tema. Tante nosso brother Alexis. Nossa e ora com Cristo tá vindo, aunque siga lá, tá vista e tá cerca, eu também cumpri sua promessa preciosa. Ora sim, nos está bem, seja clara e vigila, está bem, aleluia, aleluia, está bem, nubia, com glória de sua tata. Ora sim, nossa. Amen, Romana. Brother Alexis. Hermana, boa noite, boa noite. Goedenavond, broeders en zusters. Bom menina cada ende quase esforço para ter presente hoje noite. Een hartelijk welkom voor iedereen die de moeite heeft genomen om hier vanavond aanwezig te zijn. Nós está gozando. Zijn we aan het genieten? Glória a Deus. Prijs de Heer. Hoje noite me que usa cada minuto como tem para me predicar. Vanavond wil ik elke minuut gebruiken om te kunnen preken. So laga nós hace palavra de oração, jasne nos put jump mesora into the message. Dus laten we een woord van gebed uitspreken, zodat we gelijk in de boodschap kunnen springen. Hoje noite nós temos tema sumamente interessante. Vandaag hebben we een hele interessante boodschap. E o tema aqui, lagami começando a bisabu, e nós também caba ave. En deze thema, laat me nu alvast zeggen, het zal vanavond niet Nós também eindigen. começar e nós também cabe sábado que também. We beginnen het vandaag, maar we zullen het sabbat eindigen. Ok? Pues laga nós as palavra de oração para nós por mover mesor. Laten we een woord van gebed uitspreken, zodat we gelijk kunnen starten. Nós teresa. We bidden. Querido Dios y Señor, O almachtige God en Heer. hoje noite toma controle completamente de vosso servidor, O Heer, neem uw dienstknecht volledig over. pero também de seu tradutor. Maar ook van de verstaalster. E assim, ó Senhor, que nós por expressar e compartilhar a vontade com o povo hoje noite. Zodat wij uw wil kunnen delen met deze volk, Heer. E donar ao povo coração receptível. En zodat uw volk een hart heeft die het wil ontvangen. Para assim, que nós por receber a vontade. Zodat ze uw wil kunnen ontvangen. E que nós por dizer, sim, Senhor, nós lo hacemos. En zodat ze dan kunnen zeggen, o Heer, ja, wij doen het. Danke por coisa que hoje noite. Wij bedanken je voor vanavond. Nós te pedimos em nome de Jesus. Dit vragen we in de naam van Jezus. Amém, Senhor. Amen, Heer. Boa. Amen. Romanang sima hoje noite, nós vamos começar com o book de 1 Coríntios, capítulo 10. Vandaag zullen we beginnen in het boek 1 Korintiërs, hoofdstuk 10. Okay? O book de 1 Coríntios, capítulo 10, e nós lemos o versículo 11. Dus 1 Korintiërs, hoofdstuk 10 en we lezen vers 11. Assim que nós por estabelecer base para nós por mover e budget. Zodat we een fundament kunnen leggen, zodat we daar vanuit verder kunnen gaan. ¿Qué pasó? ¿Qué zit er? Oh. Wat zet hij uit? Ok. O book de 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 11. Dus het boek 1 Korintiërs, hoofdstuk 10, vers 11. Oh, você aqui está preto, ninguém Bijbel. Weet je wat grappig is? Ik heb geen Bijbel. Pero não dá nada. Maar is niet erg. Me conhece o versículo
Toevallig foi minha cabeça. Ik ken deze Bijbeltekst wel Ok? uit mijn hoofd. Bueno, lá nós vamos ler ele junto. Maar goed, laten we het samen lezen. E apóstolo Pablo também diz em 1 Coríntios capítulo 10, versículo 1. En de apostel Paulus zegt in 1 Corinthians 10 vers 11. E tur e cosnan aqui a sosode kunan En al deze dingen zijn met hun gebeurd como exemplo. als een voorbeeld. E não awardos que bi como advertência para nós. En ze zijn dus geschreven als een waarschuwing voor ons. Quem não tabiba de fim de siglo Die in de nan. eind van de tijden leven. Que men com outra palavra lo que apóstolo Pablo tabisa. Dus met andere woorden, wat apostel Paulus É a zegt, história de Israel de antaño. is dus het verhaal van Israël in de oude tijden. É mester serve como exemplo na primeiro lugar para nós. Het moet dienen als een voorbeeld voor ons. E mais ainda é mester serve como advertência para nós. En als meer als een waarschuwing. Dus lo que passa kunang denge tempo ei. Dus wat er met hun is gebeurd in die É tijd. mester vira les para mi cubo. Het moet dus een les worden voor jou en mij. Não comete o mesmo error nan kunanga comete. Zodat we niet dezelfde fouten maken die zij hebben gemaakt. Sofre a mesma consequência nan kunanga sofre. En dezelfde consequenties zullen krijgen die zij hebben gehad. Apóstolo Pablo tabisa. En de apostel Paulus zegt. E tur e costan aqui awardos que bi como exemplo. Dus al deze dingen zijn opgeschreven als een voorbeeld. Como advertência. En als een waarschuwing. Para nós que tá biba denge dia nan a. Voor ons in deze laatste tijden. Marang stima awe noche mi kepa bo bai comi rato den história of parábola sumamente conhecida. Mijn geliefde broeders en zus, ik wil dus dat je met me meegaat in een gelijkenis die heel erg bekend is. Asina ei conosco por 30 awe noche den mensagem aqui. Zodat we vanavond in de boodschap kunnen gaan. Nos mensaje ta intitula Di con la gedrenta pa den. Dus de boodschap is getiteld waarom hem naar binnen laten Pa gaan. después saque pa fo. Om hem daarna weer uit te gooien. Neta wor que finta nos dilan. Net nu dat de eindtijd in ons aangezicht Bosa is. bia net acaba de predicar num certo igreja. Dus ik heb een keer gepredikt bij een kerk. E minha predica eigenlijk enquanto de Mateo capítulo 22. En ik heb dus gepredikt over Matthäus hoofdstuk 22. Bia nós mira ku tem mais ênfase te word butário em Mateo 25 com Mateo 22. Dus vaak zien we dat er meer nadruk wordt gelegd op Matthäus 25 in plaats van 22. De com min bobisabo. Waarom? Dat weet ik niet. Pero Mateo 25 te word predicar mais over die dia com Mateo 22. Maar Matthäus 25 wordt vaker over gepredikt dan 22. Ora como acaba de predicar. En toen ik dus klaar was met prediken. Abini romance caminho na porta e ela apontou me pergunta aqui. En toen kwam een broeder of zuster bij me aan de deur en die vroeg me een vraag. Die stelde me een vraag. Brother Papo. En hij zei, broeder Papo. Combini e homber e dinge fiesta aqui. Hoe komt die man hier in deze feest? En het was dus een vraag die hij stelde, waardoor ik zelf verbaasd was. Want heel vaak wanneer we naar deze gelijkenis kijken, is de nadruk dus heel vaak op de kleding die hij dus niet aan had. Wat is er gebeurd met de koning die er naar binnen kwam om naar de uitgenodigden te kijken? Maar er wordt nooit aandacht geschonken aan die detail. En dan is de logische antwoord dan als volgt. Maar het is een gelijkenis. Hebben we dat wel eens meegemaakt? Ja? We hebben snelle uitweg om eruit te komen. Maar we zeggen nee, maar het is een gelijkenis. Maar het is dus geen werkelijkheid. Maar terwijl ik daar dus stond en tegen hem zei dat het een gelijkenis is, heeft God iets tot mijn verstand gebracht waar ik zelf nooit eerder aan had gedacht. En dat wil ik vanavond met je delen. Want het heeft dus consequenties voor in de hemel, voor ons eeuwig leven aan verbonden. Aan deze gelijkenis zit een grote waarheid, werkelijkheid. En vanavond gaan we het analyseren. Dus Jezus, toen hij deze gelijkenis uitsprak, maar ook de gelijkenis in Matthäus 25,
usada em tempo gebruikte Jezus dus vaak gewoontes die in die tijd bekend waren. ora da trata fiesta na di matrimonio. Als we het hebben over bruiloftsfeesten. Fiesta na di matrimonio de tempo tava da wardo, ja, vooral den Oriente in het Dus oosten. in het oosten hadden ze dus bruiloftsfeesten. Nanta si fiesta ni casamento a noche. Dus zij deden hun bruiloftsfeesten in de avond vieren. Anto e costume tava da En de gewoonte was toen ku e bruidegom te sali foi su cas eta by cas di tata je mucho moe. dat de bruidegom uit zijn huis gaat en naar het huis van de vader van de bruid gaat. Eta by per recibi su bruid. Hij gaat daar om zijn bruid in ontvangst te Ora que nemen. acaba de receber su bruid, nang da sali foi je nanan kun stut, ja? Dus wanneer hij zijn bruid heeft, dan gaan ze dus samen met de stoet weg. Bouw die luz di lampi. Dus terwijl ze dus allemaal lampenlichten zijn. Inanta move, inanta bai cas, die mucho hamber, e nanan fiesta te worden organizado En invitado. ze gaan dus samen naar het huis van een man, waar daar dus een feest zal zijn voor de uitgenodigden. Wel, denk Mateo 22, capítulo 22, versículo 1 et abisanos. Dus in Matthäus hoofdstuk 22, vers 1 zegt volgende. E Jesus a contestar e a volver papia kunang den parabola abisando. En Jezus antwoordde en zeide nogmaals in gelijkenis tot hen. El reino de cielo por guardo comparar com rei que tem fiesta de casamento para su hambre. Het koninkrijk van God kan vergeleken worden als een koning die dus een feest heeft gegeven voor zijn zoon. Versículo 3 te bisa, e ela manda su esclavo nang, llama esnanca guardo invitar a fiesta de casamento, mas nang no quiera vir. En hij zeide tot zijn slaven, roep de uitgenodigden, maar ze wilden niet komen. E não sabe qual a história da sigue. En we weten hoe dit verhaal verder gaat. Ela volve manda de dos invitação. Hij heeft dus een tweede uitnodiging E gestuurd. bia aqui, ela pone den kaartje de invitação. En deze keer heeft hij dus op de uitnodigingskaart Ela geschreven. pensa que ela é comida, tá klaar preparar. Hij zei het eten is klaar. Ja? Que men di, ma preparar mi buey, com mi bestia guardar, com mi carne, com mi conang. Ik heb mijn os en mijn schapen en geiten voor jou voorbereid. Ja? Binne fiesta. Kom naar het feest. Você ora como wak e capítulo aqui de Mateus. Wanneer je dus kijkt naar deze hoofdstuk in E Matthäus. bom mira, conosce bisa, bom mira, persistência de rei para invitar gente para bin fiesta. Als je dus kijkt naar de vastberadenheid van deze koning om mensen uit te nodigen voor het feest. Da parse maneira cosco e rei aqui, hasta maneira começa chupa gente para bin su fiesta. Het lijkt alsof deze koning zelfs mensen ging slijmen om naar zijn feest te komen. Langs de cultura antiano, antiakoi. Mijn geliefde broeders en zus, in de Antilliaanse cultuur heb je dat niet. A invitado para bin, Je bent uitgenodigd om te komen. kubon que bin. Als je niet wil komen, So be it. dan is dat pech. Esco bin a bin. Degene die is gekomen. Pero el rei aqui a persistir com e gente nan tinku hanya e invitação. Maar deze koning stond erop dat de uitgenodigden de uitnodigingen moesten E ontvangen. su desejo máximo tatata o maranam pobin. En zijn wens was dat, zouden ze maar komen. Pero nan a rechazar todos invitação categoricamente. Maar ze hebben dus beide uitnodigingen afgewezen. E dengue die dos invitação. En in de tweede uitnodiging Nan abati su esclavo. hebben ze zelfs de slaven Te neergeslagen. hasta nan mata su esclavo. Ze hebben dus zelfs de slaven gedood. Viva qual el rey e ora eita llama su ejército y ta drenta de nan ciudad y destruye. En daardoor heeft de koning dus zijn leger bij elkaar geroepen en heeft hun vernietigd. E ora eita vira necesario ora eta volve así di tres llamada. En daarna doet hij dus weer een derde oproep. E bia aqui miro mangstima eta instruir e esclavo. En nu geeft hij de instructie aan de slaven. Eta bisa, okay, con bosnan sali by dengue kaya nan grande. Hij zegt ga op de grote wegens. Pa sobra ene nan ka wardo invita. Van de mensen die zijn uitgenodigd. Ja, nan notaba ta digno pa bin. Ze waren dus niet waardig om te komen. By dengue kaya nan grande. Ga in de grote steden. Invita tu rende ku bosai. En nodig iedereen die je tegenkomt. Tanto bom como mal. Goed of slecht. E bia ki si ora que esclavo nan ta sali. En nu toen de slaven dus onderweg waren. Nan e ora eita hanya ene nan. En zij hebben deze mensen dus gevonden. E ene nan ta reacciona positivo. En de mensen reageerden positief. Paso Bijbel ta acaba bisando ku i e sala di fiesta ayena ku invita. Want de Bijbel eindigt dus met, en de vers eindigt dus met, de feestzaal was gevuld. Okay?
Romana estima, bosa parabola kita, masha importante mesmo. Mijn geliefde broeders en zus, deze gelijkenis is heel erg belangrijk. Tem detalhes denje que nós temos para que tu ribana. We hebben hier heel veel details waar we dus op moeten letten. Na primeiro lugar, nós te mira que rei tá um fiesta. We zien dus dat de koning een feest maakt. Fiesta para seu homem. Een feest voor zijn zoon. Ja, eta manda invitação. En hij nodigt mensen uit. Eta manda dos invitação. Hij stuurt 2 Eta uitnodigingen. manda die 3 Hij stuurt invitação. een 3e uitnodiging. Pero pergunta tá we noche. Maar de vraag is dan vanavond, Que cultura coque tá nifica? wat betekent dit allemaal? Que fiesta de casamento aqui tá representar? Wat betekent deze bruiloftsfeest? Que invitação nan aqui tá representar? Wat vertegenwoordigt deze uitnodigingen? Que kota nifica tour e cos nan aqui? Wat betekenen al deze dingen? Ja? Bueno. Goed. Mango sa we noche nós tinco tá sumamente oplettend na lo qual que nós também apresentar we noche. Vanavond moeten we heel erg goed opletten naar hetgene wat we vandaag Mas presenteren. nos ênfasis principal tabaita de versículo 2. Want de belangrijkste nadruk ligt in vers 12. De versículo 1 después que invitação de 3 sali. Dus bij vers 11, nadat de 3e uitnodiging is gestuurd, Mes hora nós ta mira. dan zien we dus gelijk No momento que a Bíblia está acaba avisando que a sala de fiesta está llena com invitado. daar eindigt de Bijbel dus met dat de feestdag gevuld wordt met uitgenodigden. Versículo 1 ta sigue mes hora avisando. En vers 11 volgt gelijk met, Ma ora que o rei adrenta pa wak e invitado na. maar toen de koning naar binnen trad om te zien wie de uitgenodigden Eta waren, descobri einanan hende que não tem panha adequada vestir. en toen ontdekte hij dat iemand daar aanwezig was met niet de juiste E kleding. meneer não tem panha de casamento vestir. Dus deze meneer heeft geen bruiloftskleding aan. Ja, que mendi e ora e kita passa. Dus wat gebeurt er dan? Eta nang ta llega cerca de. Ze komen dan bij hem. E pergunta que ta guardo assim na jete saki. En de vraag die aan hem wordt gesteld is, Amigo, vriend, combinibu aqui denang sin vestir de casamento. hoe kom je hier naar binnen zonder je trouwkleding aan? Pergunta sumamente fafel. Dat is een hele moeilijke vraag. Bijbel te acaba avisando En e no por avisa nada. En de Bijbel eindigt met dat hij dus niks kon zeggen. Wow. Wauw. Ja? Que cultura coque tanifica? Wat betekent dit allemaal? Nami começar por trabalho noche. En laat me je alvast beginnen te vragen. Kiko e fiesta de casamento aqui tá representa. Wat vertegenwoordigt deze grote bruiloftsfeest? Você nami vai com um rato de boek de Lucas capítulo 19. Laat me even met je gaan in het boek Lucas, hoofdstuk 19. Você lo que como avisava o ore foi comienzo. Wat ik je net vanaf het begin heb verteld, Tá hopi importante para você compreender esse assunto aqui. is heel erg belangrijk zodat je dit allemaal kan E begrijpen. maneira com fiesta de casamento tava tá guardo assim. De manier waarop bruiloftsfeesten gehouden Tá werden, hopi importante para compreender esse assunto aqui. is heel belangrijk zodat je dit allemaal kan begrijpen. Versículo 1 teco 3. Vers 11 tot en met 13. Lucas 19. Lucas 19. Versículo 1 teco 3. Vers 11 tot en met 13. Jesus acaba de foi casa de Zaqueu. Dus Jezus was net vertrokken van het huis van Zacchaeus. Jesus acaba de bisa a pronunciar alguma palavra de esperança de casa de Zaqueu. Hij heeft een aantal woorden met hoop uitgesproken in het huis van Zacchaeus. Ja, pastor Edico Zaqueu awe salvação abine cas aqui. Hij zei, vandaag is redding gekomen hier in deze huis. Pastor Eyudi hende bin pa busca e salva lo que estava ta perdi. Van de Zoon van God van de mens is gekomen om te zoeken hetgeen wat verloren is. Anto dis despedinan. En kort daarna Jesus ta sali voor die casa de Zaqueu. vertrekt Jezus uit het huis van Anto Zacchaeus. Bíblia ta bisa mientras nang tava ta escucha e cos nang aqui. En de Bijbel zegt ons, terwijl ze hier naar Ela luisteren, bisa ela conta outro parábola passou estava ta cerca de Jerusalém. en hij vertelde een andere gelijkenis omdat hij dicht bij Jeruzalem was. E não tava ta escucha bom e En luister goed. não tava ta suponer En zij dachten que o reino de Deus estava ta vai manifestar su mês vez. dus dat het koninkrijk van God zich bijna zou Que manifesteren. mendi e gente não escucha of não mira que Jesus está indo em direção de Jerusalém. Ze dachten dus, Jezus gaat richting Jeruzalem. E não começou a pensar, well, En zij dachten dus, é momento aí
llega. El momento llega. Jesús está bij establecer reino. Ze zeiden, het moment is aangebroken. Heere God gaat het koninkrijk herstellen. Nang tabata suponer. Zij dachten dat, zegt de Bijbel. Tabata un coco nang tabata pensa. Het is iets wat zij dachten. Anto Jesus a conte parabola pa cambia e pensamento e kunang tabata ti. En Jezus vertelde deze gelijkenis om hun gedachten te veranderen. Pa cambia nang supposition. Dus om een voorstelling te veranderen. Jesus te comisa bisa pesei ela bisa. En Jezus zegt, daarom zeide hij. Un hombre nobel abai un terra leu per receber un reino pa su mes y después volve. En een nobelman vertrok om een koninkrijk voor zichzelf te krijgen om daarna terug te komen. Anterior bisa de versículo 3. En daarna wordt gezegd in vers Y 13. ela llama 10 de su esclavo nang y adunanan 10 mina y abisanang. Hasi negocio te ora mi bim back. En hij heeft dus zijn 10 slaven geroepen en hij heeft hun talenten gegeven om ermee zaken te doen totdat hij terugkomt. Nós temos que Jesus bisa. Hebben we gehoord wat Jezus zei? Hombre nobel abai un terra kiko. Leu pa receber un reino. Dus een nobelman is ver vertrokken om een koninkrijk te kunnen krijgen. Wat acorda com e casamento nang taba tabay den manema contaba hoy? Weet je nog hoe ik je net heb verteld hoe de bruiloft waren in die tijd? Bruidegom ta sali fez su cas eta bai na cas di tata je mucha mue. Dus de bruidegom gaat van zijn huis weg om naar het huis van de vader van de bruid te Com gaan. que propósito? Met welk doel? Per receber su bruid. Om zijn bruid te ontvangen. Jesus di un hombre nobel abai un terra leu Jezus zei dus receber un reino. Jezus zei dus dat een nobelman ver is vertrokken om een koninkrijk te krijgen. Gostei? Zijn we er? A we pergunta ta, En nu is de vraag, quem é hombre nobel akita? wie is deze nobele man? Ja? Nós turtei? Zijn we er allemaal? Nós turta de acordo com Jesus. Zijn we er allemaal over Gloria eens a dat Deus. het Jezus is? Okay? Prijs de A outra Heer. pergunta também. En nu komt de andere vraag. Onda é terra leu que ela vai e tá situada. Waar is die verre land waar hij naartoe is gegaan? Ablief. Waar? Não laga não specular. Laten we niet gaan speculeren. Bang waken den escritura. Laten we gaan kijken in de Bijbel. Bang den boekje die Juan capítulo 4. Laten we naar het boek Johannes hoofdstuk 14 gaan. Vamos laga nos vai rato den. No, na los vai Juan 4. Laten we naar Johannes 14 gaan. Ok? Juan 4 versículo 1 teco 3. Dus Johannes 14 vers 1 tot en met 3. Ok, versículo dan conocí pa hopi di nos of nos tour eigenlijk. Dus heel veel bekende teksten voor velen van ons, of wie weet voor ons allemaal. Tene bom que Jesus tabisa. En luister goed naar wat Jezus zegt. Jesus di no laga vosso coração vira intranquilo. Hij zei, laat uw hart niet beroerd worden. Quere den Dios y quere tambe den mi. Geloof in God en geloof ook in mij. E di den cas di mi tata tin hopi lugar di biba. Hij zei, het huis van mijn vader zijn vele woningen om te wonen. Pa sobra mi tabai. No, si no taba tasina lo mabisa boso. Want als het niet zo was, zou ik het je gezegd Pa hebben. sobra mi tabai pa preparar un lugar pa boso. Want ik ga om een plek voor jullie voor te E bereiden. ora comi bai e preparar un lugar pa boso. En als ik ga en een plek voor jullie heb voorbereid, Kiko ta passe ore. wat gebeurt er dan? E lo assim Kiko volve. Wat doet hij dan? Vini back. Dan Wat komt hij acorde? terug. Un hombre nobel abai un terra leu pa assim Kiko. Recebi un reino cabape. Volve. Dus een nobelman is vertrokken naar een ver land Gostei. om een koninkrijk te beërven en terug te Oké, komen. great. Zijn Ja? we er goed? Andorra si gibisa. No daarna mi zegt het- trove e recebi boso cerca mim. En daarna zal ik komen om jullie te ontvangen, Pa caminda amita boso tambe porta. zodat waar ik ben, jullie ook kunnen zijn. Ok? Dus ora pergunta ta. Dus dan is de vraag, Onde la vai? waar is hij gegaan? Ok? Nami do nabo un versículo más. Laat me je nog een vers geven. E buki di Echonan capítulo 1. Het boek Handelingen hoofdstuk 1. Y nos lesa versículo 6 teco 8. En we lezen vers 6 tot en met 8. Ok? Paso Ok. nos no que laga duda de nada. Want we willen nergens een twijfel in laten. Nos que confirmar turcos com escritura. We willen alles bevestigen met het woord. E me ta mostrava um bes aqui também especificamente onde ela vai. En ik laat je zo meteen specifiek zien waar die heen is gegaan. Echonan capítulo 1. Dus Handelingen hoofdstuk 1. Começando na versículo 6. We beginnen bij vers 6. E di, eta bisa,
pensei ora na bin junto, nang tabata se pergunta bisando. Dus hij zei dus, ze kwamen dus bij elkaar en ze stelden hem vragen. Waar que pergunta? En let goed op de vraag. Senhor, Heer, tá na e tempo aqui, bota vai restaurar o reino para Israel? gaat u in deze tijd het koninkrijk voor Israël herstellen? Tabata precies é suposição generang ayananang den Lucas capítulo 19. Dat was het precies dezelfde veronderstelling van Lucas 19. Ja? Senhor, bota vai estabelecer o reino? Heer, gaat u het koninkrijk nu oprichten? Anterior Jesus tá bisanang. En dan zegt Jezus tot hen. No ta toca bosso passar e tempo nie época que e tata afija para medio de sua mes autoridade. Het is niet van belang om te weten wat de tijd is die de Vader voor zichzelf heeft uitgestippeld. Depois Jesus tá bisa que o Espírito Santo tá bem ribanang. En daarna zegt Jezus dat de Heilige Geest over hen zal komen. Pero den e versículo 9 eta bisa. Maar in vers 9 zegt hij. E hora que ela acaba de bisa costan aqui, ela guardo tuma na onda. En Na cielo. na deze woorden, waar werd hij naartoe gebracht? Naar de hemel. E mientras tanto da fica na vista na cielo, segundo que tabata subibai ata do somber para ina. En terwijl ze dus keken naar de hemel, wanneer hij dus naar boven ging, en toen zagen ze dus daar twee mannen staan. Dus no saco e hamber nobel abai cielo. Dus we weten dus dat die nobele man naar de hemel is Ela gegaan. vai después que ela duna subida para cada de nós. Hij is vertrokken nadat hij zijn leven heeft gegeven voor elk een van ons. Después que ela ressuscita, Nadat hij is ela opgestaan, subibai cielo. is hij naar de hemel gegaan. Agora, Revelação capítulo 1, En Openbaring hoofdstuk 1, versículo 2 e 3. vers 12 en 13. Wak na onda especificamente la vai. Kijk nu specifiek waar hij naartoe is gegaan. We komen er zo meteen op. Ok? Revelação capítulo 1, Dus Openbaring hoofdstuk 1, versículo 2 e 3. vers 12 en 13. Juan ta mira Jesus. Waar zag Johannes Jezus? Esta bisa imia bira pa mira e bosco tabata papia kumi. En ik draaide om te kijken naar de stem die naar mij E sprak. ora mia mira sete candela di oro. En toen ik dus omdraaide, zag ik dus 7 kandelaren staan van E goud. mei die candela nang manera e you di hende. En in het midden van deze kandelaren één, zoals de zoon van de mens. Unda e candela di oro ta situa. Waar staat deze gouden kandelaar? Toch? Pues Jesus amuri riba e cruz di Calvario. Dus Jezus is gestorven op het kruis van Calvary. E altar di sacrificio. Bij het offeraltaar. E ora que ela ressuscita, En nadat hij is weder opgestaan, ela subi e ela vai cielo. is hij dus opgestegen naar de hemel. Unda ela vai, ela drenta aqui nanang. Waar is hij naar binnen gegaan? Hij is daar naar binnen En el lugar gegaan. santo di santuario. Hij is in het heilige van het Pa heiligdom. sobra Juan amirele takana mei die sete candelana. Want Johannes zag dat hij dus liep tussen de E kandelaar. Cristo su ministerio drai durante ture añanan den el lugar santo. En het ministerie van Jezus heeft dus al die jaren dus daar plaatsgevonden. Ok, no stay? Zijn we er? Nos povolg mit ainda? Kunnen jullie me nog steeds Gloria a volgen? Dios. Ok, Prijs de Heer. dan gaan we bij back eventjes. Laat me eventjes teruggaan. Ok? Escucha. Luister goed. Laga nos vamos poner timeline den e parabola. Laten we een tijdlijn gaan plaatsen in deze gelijkenis. Ok? Pa sobra ora que nos tende e invitação nang awardo assim. Wanneer we dus horen dat de uitnodigingen verstuurd zijn, Romansima e gente nang promeka awardo invitata e pueblo judío e pueblo de Dios mes. dus de eerste personen die zijn uitgenodigd waren de Joden, dus het volk van God zelf. Ok? Escucha. Luister E goed. promeia amada nos po ubique of nos po ponele Dus deze eerste oproep kunnen we dus plaatsen. entre año 27 com año 31. Dus tussen het jaar 27 en 31. Nos recorda de Mateo 10, Jesus amanda su discípulo nang com instrução específico. Dus we weten nog in Matthäus 10 dat Jezus zijn discipelen heeft weggestuurd met een bepaalde opdracht. No vai cerca e samaritano. Ga dus niet naar de No Samaritanen. vai cerca pagano nang. Ga niet naar de heidenen. Vai direct cerca e carnenang perdi de casa de Israel. Ga gelijk naar de verloren schaap van het huis van E Israël. Jesus amanda e 70 nang tambe. En Jezus heeft ook de 70 gestuurd. Después
En daarna, nós está com a segunda invitação. dus zien we dus de tweede uitnodiging. Nós podemos ponerle entre aya 31 para aya 34. Dus dat kunnen we Ongeveer. plaatsen tussen het jaar 31 en 34. Die kon ons proberen zien. En waarom kunnen we dat zo Tem zeggen? de duas invitações. Dus bij de tweede uitnodiging, Tapecei é rei de mira, en daarom zei de koning, kijk, madrecha mi comida, ik heb mijn eten voorbereid. mi buey, Mijn ossen, mi cabrito. mijn geit. É bestia nan eita, bestia nan de sacrifício. Dat zijn offerdieren. Ja? Quem é bestia nan eita para representar? Wat vertegenwoordigden deze dieren? Cristo Jesus. Jezus Que Christus. com outra palavra, Dus met andere woorden, nós tá raia de segundo chamada, dus we zien dus in de tweede nós oproep, beste busquele depois de cruz. we moeten het dus zoeken na het kruis. Depois que Cristo morreu. Nadat Jezus is gestorven. Nós está comigo? Zijn jullie met mij? É hora aí, nós tá vai arriba. Dus daarna gaan we dus naar voren. Ora que na mata servidonang. Dus nadat zij de slaven hebben, de dienstknecht hebben gedood. Nós está chegando a 34, não é verdade? Dat zijn, komen we bij het jaar Na 34. pedra Esteban, Ze hebben Stefanus gestenigd. mate. Ze hebben hem gedood. El rei vira furioso. En de koning werd boos. Manda seu ejército. En hij heeft zijn leger gestuurd. Na aya 70, In destruir het, jaar, Jerusalém. in het jaar 70 werd Jeruzalem vernietigd. Nós tem? Zijn we er? Ok. Oké. E ora aí, onde nós está ubicado é de três chamadas. En waar zien we, ontdekken we dus waar de derde oproep was? Ja? Você sabe com é coisa que está sendo importante? Weet je waarom dit zo belangrijk is? Tá pensei em começar agora aí com o versículo de 1 Coríntios. En daarom ben ik net begonnen met de vers in 1 Korintiërs. Para sombra é dois prome invitação nan. Want bij de eerste twee uitnodigingen, Nan meste serve como exemplo para mi cubo want ze moeten als een voorbeeld zijn voor jou en mij. e como advertência. En als een waarschuwing. Passei de três chamadas, Want de derde oproep, é também de nos tempo. want die komt in onze tijd. Nós tem? Zijn we er? É também de nos tempo. Het komt in onze E tijd. de como me tabisa assim? En waarom zeg ik Tá dat? pensei em pôr ênfase a oitambe riba é hecho de que En daarom legde ik ook de nadruk op. meia hora depois que sala a llena com invitado, Van daarna vulde de zaal zich meteen met uitgenodigden. Bijbel tabisa que rei adrenta pa wak é invitado na. En de koning kwam naar binnen om te kijken naar de uitgenodigden. Romansima pa Mijn geliefde adrenta broeders pa en wak zusters. invitado na e descobrir rende de fiesta que não tem panha correto Dus vestir. wanneer dus daar naar binnen komt en ontdekt dat iemand niet de juiste kleding aan heeft. Minosa com grande e sala tatata. Ik weet niet hoe groot die zaal was. Minosa que tipo sala e tabatata. Ik weet niet wat voor soort zaal het was. Pero Maar misa siku esfuerzo aguardo assim pa check tu rende su vestir. ik weet wel dat er moeite werd gedaan om iedereen zijn kleding te bestuderen. Que men com outra palavra, Dus met andere woorden, adrentamento de rei is het binnentreden van de koning. está conectado com a invitação e aceitação de invitação. Het is dus verbonden aan de uitnodiging en het accepteren van die uitnodiging. Gosta me Zien we Que het? men é invitação a bai. Dus de uitnodiging is E gestuurd. rende na bin. De mensen zijn gekomen. E rei adrenta pa check. De koning is naar binnen gaan om te controleren. Tá é o momento aí que ela hay um ende e não tem panha de casamento. En op dat moment ontdekte hij dat iemand dus geen kleding van de bruiloft aan Vou heeft. escutar me bom. En luister nu goed naar me. Nós po ubique. En we kunnen dan, Nós po poner. dus we kunnen dan plaatsen. We kunnen dan Pisa zeggen. mais ou menos vai 18:40 bem arriba. Dus ongeveer vanaf het jaar 1840 en naar boven. Kiko, que tipo de chamada aguardo assim, começando foi a 18:40. Wat voor soort oproep werd er gedaan vanaf het jaar 1840? Parami, não pisa nada ainda. Luister, wacht nog even, zeg nog niks. Você ora que bolesa de King James Version in inglês. Dus wanneer je in de King James Version in het Engels leest Pisa chamada. en het zegt roep A palavra chamada também foi a palavra grego kaleo. en het woord oproep komt van het Griekse woord kaleo Que significa invitar. en dat betekent Mas uitgenodigd. escute essa aqui bom. Maar luister nu even Mas goed, essa aqui também sendo luz em nos cabeças. want hierna komt er een licht in je hoofd. Significa também grita duro En het betekent ook hard roepen e plus significa também en het betekent ook hasi chamada of expressar of papia een oproep doen of een uiting doen van praten com voz fuerte. met een luide stem. Nós tem? Zijn we er? Nós tá catch me? Vangen jullie mij? Hebben jullie mij door? Amen. Papia of llama com Praten of voz roepen fuerte. met een luide stem. Onde nós tá ganha invitação
voz fuerte. Waar vinden wij een uitnodiging met een luide stem? Please, escreve no Alsjeblieft, noteer het op je papel. papier. Revelación capítulo 4. Dus Openbaring hoofdstuk 14, Versículos 6 y 7. vers 6 en 7. Bijbel tabisa sineke. En de Bijbel zegt als Y volgt. me abrir un otro ángel tabula mei di cielo. En ik zag een andere engel vliegen in het midden des Y hemels. estaba tatin un evangelio eterno para predicar na tour esnanco tabiba ribatera. En hij had het eeuwige evangelie om te verkondigen en hen gezeten op aarde. Que voz ela grita? En met wat de stem riep hij? Voz duro. Met luide stem. E die dos ángel tambe começa un voz duro tambe. En de tweede engel heeft het ook met een even luide stem gedaan. Die tres ángel. En spreekt dus niet over de derde engel, Pastor Seita grita maduro ainda. want die zal nog krachtiger roepen. Revelación 18 do nos un otro ángel más. Dus Openbaring 18 geeft ons een andere engel. Guabá foi cielo com gran autoridade. Dus die is uit de hemel gekomen met grote autoriteit. Ilumina etera com sua glória. En die heeft de hemel, de aarde verlicht met zijn heerlijkheid. Versículo 4 tabisa. En vers 4 zegt ons, Que tabisa? wat zegt het? E com voz fuerte ela grita. En met luide stem zeide hij, Sali foi je mi pueblo. ga van hun uit, mijn volk. Chamada com voz duro. Een oproep met luide stem. É mensagem não de promete segundo e terceiro ángel. De boodschap van de eerste, tweede en de derde engelen. Quando começar a predicar, começando bem arriba foi año 1840. Dus die is begonnen vanaf het jaar 1840 en naar boven. Na año 1844, meu irmão. En in het jaar 1844, mijn broers en O zusters. ministério a dura que deu foi año 31. Dus het ministerie van Jezus heeft geduurd vanaf het jaar Del lugar 31 santo in het heiligdom. e na 1844. En vanaf 1844 E porta eide, Kutaiba no lugar santo a sera. is de deur die je brengt naar het heilige plek is Mostrando gesloten. que Cristo seu ministério terminar aqui dentro. En het bewijst ons dat het ministerie van Jezus daar is E beëindigd. porta do lugar santo a abre. En de deur van de O lugar Allerheiligste santíssimo a abre. en de deur van het Allerheiligste is E opengegaan. Cristo a passa dentro aí dentro. En Jezus is daar dus naar binnen gegaan. Desce Daniel mira dentro Daniel capítulo 7. En dat zag Daniel in hoofdstuk 7. Ora que Judi ende a bini e apresentar su mês diante de anciano de dia. Dus wanneer de Zoon van God is gekomen om zich aan de ouderling te laten zien, Láganos listen. laten we het lezen. Pergunta. Eén vraag. E homem nobel é. Dus die nobele man, Se é não receber o reino, você quer devolver? als hij die koninkrijk niet beërft, denk je dat hij terugkomt? Mas se nunca, para Hij ela zal- vai que propósito Hij zal nooit terugkomen. Hij is gegaan met het doel para receber o reino. om die koninkrijk te ontvangen. Escreve no papel Daniel 7, irmão. Dus schrijf op je papier Daniel 7. Daniel 7, capítulo 3 e 4. Dus Daniel 7, vers 13 en 14. Ja, nossa bisa ela vai cielo. We zeggen hij is naar de hemel gegaan. Nossa bisa e nossa mira que ela drenta del lugar santo. We hebben gezien dat hij in het heilige deel is gegaan. Ja, awo eta vai el lugar santíssimo. En nu gaat hij naar het Allerheiligste. Cambia de ministério. Hij verandert van ministerie. Drenta den ministério final. Hij gaat dus in het einde van de laatste ministerie. Depois de expiação para esnan qua decidir para seguir Cristo. Zodat hij verzoening kan doen voor degene die heeft besloten om Jezus te Se volgen. nós explica que men corretamente claro para compreender. Want we moeten dit goed uitleggen zodat je het begrijpt. Wat bom den Daniel 7. Kijk goed in Daniel 7. Para mira, kubota mira algo que men conheci de lo qual nós acabamos hoje aqui dentro. Zodat je iets herkent van hetgeen wat wij net hebben gelezen. Versículo 3. Vers 13. E me segui wak de visão de noite. En ik bleef kijken in de visioen van de E nacht. mira, que nubia nan de cielo tava bem maneira judi hende. En zie je, in de wolken van de hemel kwam dus één als de zoon van de mens. Bem cerca anciano de dia nan e awardo presentaço de lante. En hij kwam bij de ouderling en hij heeft zichzelf gepresenteerd. Waka word versículo 4. En let nu goed op bij vers 14. E na je awardo do na Kiko. En wat werd aan hem gegeven? Domínio. Kiko mas. Wat nog meer heerschappij? Glória e Kiko mas. Heerlijkheid. Homem nobel abai teraleu per receber Kiko. Een nobelman vertrok naar een land om wat te ontvangen? Reino. Nosta mira? Een koninkrijk, een heerschappij. Riparabon. Luister goed, let goed op. Dengue parábola de Mateus 22. Dus in de vergelijkenis in Matthäus 22 Ture conanca passa. is al hetgene wat er is gebeurd. Reia drenta para wak evitado nan. Dus kwam de koning naar binnen om te kijken naar de uitgenodigden. Cos nos não mira. Eén ding hebben we niet gezien. E casamento não lugar ainda. De bruiloft heeft nog niet plaatsgevonden. Gostei? Zijn we er? Que mendi Dat betekent, significa dat betekent que
tá después que o rei acaba de investigar of check tu rende, Dus het is nadat de koning dus iedereen heeft gecontroleerd, e o casamento tinha tomar lugar. dan zal de bruiloft plaatsvinden. Então Daniel tá mostra nos En Daniel laat ons zien, que tá después que o rei drenta para check. dus nadat de koning naar binnen is gegaan om te controleren, Ja, pas o versículo 10 tá mostra nos. want vers 10 laat ons zien, Mira, zie, miles e miles estava tá sintaina. duizenden en duizenden zaten daar, Miljones e miljones. miljoenen en miljoenen. E bukinang awardo abri. De boeken werden geopend, Pas o corte cinta para buscar. want het gerechtshof is gaan zitten om te E oordelen. versículo 22 de meu capítulo. En vers 22 van hetzelfde boek, Tá mostra nos que em verdade tá juicio. van hetzelfde hoofdstuk zegt, het is het oordeel. Pero juicio na favor de santo nang. Maar een oordeel ten voordeel van de heilige. Juicio tá bom notícia we non. Dus oordeel is goed nieuws vanavond. Paso eta na favor de santo nang. Wat is, het is in het voordeel van de heilige. Langs die maar escucha. Mijn geliefde broers en zusters, Si luister. nós para bom. Als we goed opletten, Den dos promevitação nang. dus bij de eerste twee Na uitnodigingen, guardo rechazar. die werden afgewezen, Nós não atende nada enquanto de vestir. we horen daar niks over de kleding. Nós também Zien we het? nota tem apapiamento com de vestir. Ze hadden dus niet over kleding. De com. Waarom? Então tá para bom mire ora ei. En zodat je dan kan zien, Que bo vestir tá conectar que chamada. dus dat je kleding gebonden is aan die oproep. Que mende se bo não aceitar chamada e pin. Dus als je die oproep niet accepteert en je komt, Jamás e nunca bo não por raia vestir. kan je dus die kleding niet krijgen. Agora wak bom. Maar nu luister A goed. sombra se vestir te cos. Dus, want als de kleding het ding is, Passo nós tá mira. want we zien dan, Que não tá nada outro não tava tá interessar rei. want niks interesseerde die koning. Tudo lo que tava tá interessar e rei tava tá vestir. Het enige wat hem interesseerde was hun Que kleding. men é vestir e tava tá tem importância assim na grande. Dus die kleding was van vitaal belang. Ante tá mará de chamada. En het is gebonden in die oproep. Tá mará de invitação. Het is gebonden aan de uitnodiging. Ja? Que men di se bo não aceitar a chamada, Dus als jij die oproep niet accepteert, não tem vestir. dan is er ook geen Me kleding. pergunta também. En nu komt de vraag. Se vestir de requerimento para dentro, Als kleding de vereiste is om naar binnen te gaan, que mishi e homber a 30 de fiesta. hoe kon het dat die man in het feest naar binnen kon gaan? Ela omzeil e bewaker. Heeft hij de bewakers dus omzeild? Elabora fiesta. Is hij onuitgenodigd daar binnengekomen? Tiene está arriba, so não conocer fenômeno, não verdade? Dus sommige mensen lachen van ze kennen die fenomeen. Vamos a eu mirar me predicar. Dus weet je wat, broeders en zusters, mensen die me vandaag prediken. Eu não está mais young, não está. Maar toen wij jonger waren, não está esse tipo de conas nem. dus toen deden we dit soort dingen. Não está bora circo. Dus wij gingen dus stiekem bij de circus naar binnen. Me toca agora bombom. Ik weet het nog heel goed. Bora circo Soares. We gingen gewoon bij de circus naar binnen. Bora circo Kron. We gingen bij de Circus Corona naar binnen. Nós trabalha com truck, yeng die in. We gingen dus met een busje met heel veel mensen. Ja, me dá biva seri dorme. En ik woonde bij Seridami. Ja. Ando, tati chama que tati pick-up. En er was een jongeman met een pick-up. So nanda passa pick-up tu rende. Dus die halen dus iedereen op. Ando nós trabalha. En dan gaan we. Do Circo Soares estava da DJ bouw nang bani SVB. En er was nós een... na SVB takeda. En hoeveel van jullie weten waar SCB blijft? Ata nós escondia o de mata nei bouw. En daar bleven we dus verstopt in de struiken. Dat die entrada para nós. Om te zien waar de ingang was, waar we naar binnen konden gaan. Nós adrenta net caminho de elefante não para. We zijn naar binnen gegaan precies waar de olifanten waren. Después nós busca, nós saiu entrada. En toen bleven we zoeken en toen vonden we een andere ingang. Nós adrenta. En we zijn naar binnen gegaan. Sinta o circo por nada. En we gingen dus gratis naar de circus Pero kijken. tocou nang die antes. Maar dat zijn dingen van het verleden. Que não tá se conai mais. Nu doen we deze dingen niet meer. Pero combin e homber adrenta sem vestir de casamento tem fiesta. Maar hoe kon het dat deze man naar binnen is gegaan zonder bruiloftskleding aan? E ao noite com En vanavond, para mim essa história cortico e não lagabo muito de suspenso. en om het verhaal klein en korter te maken, om je niet te lang in spanning te E laten. sala aqui de fiesta, Dus deze feestzaal, escuta, luister goed, e não tá representar o reino de Deus. het vertegenwoordigt niet de koninkrijk van God. Você sabe com En weet je waarom? para motivo cuac.
Waarom? se está el reino de Dios, Als dat het koninkrijk is van God, ante hoy nos tiene Dios que está completamente inconfiable. want dan hebben we een God die volledig onbetrouwbaar is. Dios no está permitiendo de del reino, Dus God staat niet toe dat iemand het koninkrijk binnentreedt, para después descubrir que per ongeluk la gente drenta aquí zodat hij daarna ontdekt, oh jee, per ongeluk is deze persoon naar binnen Anto gekomen. hope mandene nan bypass aqui. En zodat hij nu mensen kan sturen om hem naar buiten te gooien. Wat se um Deus assim em nosso serviço, Want als dat de God is die wij dienen, Roma we noite me meta bisabo. dan zal ik je vanavond zelf zeggen. Ban carnaval ban baila no. Dus laten we maar naar carnaval gaan te Ban dansen. juve morning ban baila numa. Laten we maar naar feesten gaan en Ban dansen. tu tipo de. Minsa quanto festival tinha aqui na Holanda. En ik weet niet hoeveel festivals hier zijn in Ban Nederland. goza numa para ser Deus e nós um pouco menos sério. Maar laten we het maar gaan genieten daarvan, want we kunnen de God dus niet serieus nemen. Pero gloria a Deus é Ma- Deus que nós serve de tipo de Deus. Maar prijs de Heer van de God die wij dienen is niet zo'n God. Deus sabe precies quem tá quem. God weet precies wie is. E Deus não também permitir não ende com nota merecer drenta e den para drenta e den. En God staat dus niet toe voor degene die het niet verdient om daar binnen te Que komen. men die no porte reino de cielo. Want dus dan kan het niet het koninkrijk van de hemel zijn. Gostei? Zijn we er? É a única maneira que amba aqui por adrenta. Dus de enige manier waarop deze man naar binnen kan komen, Tapa sombra ela aceitar a invitação, is omdat hij de uitnodiging heeft geaccepteerd. ela bem para den. Hij is naar binnen Você gekomen. que passou, hein? En weet je wat er toen is gebeurd? Escuta bom. Luister goed. Passou a noite é amba aqui tá representar de nós aqui. Want vanavond vertegenwoordigt deze man één van ons. Of é pode representar nos turmes Of aqui. misschien vertegenwoordigt dat iedereen van ons hier. Escuta bom. Luister goed. É problema tá sinta aqui não. Het probleem zit hem hier. Ora que bo aceitar Cristo como bo Salvador personal. Wanneer je dus Jezus accepteert als je persoonlijke verlosser, Escuta o evangelho. heb je dus het evangelie gehoord. Bo aceitar que Cristo amuri pabo. Je hebt geaccepteerd dat Jezus is gestorven voor jou. Babini e bodi si Senhor me que seguibo. Je bent gekomen en zei, ja Heer, ik wil u volgen. Lo que tá so deta. En wat er dan gebeurd is, Bo number ta wordu registrado em book de vida. je naam wordt geregistreerd in het boek des Ta levens. pensei e humber porta bata eden. En daarom kon die man dus daar binnen zijn. Pa sombra e casamento aqui Want deze bruiloft está representar a recepção de Cristo de reino. dus het vertegenwoordigt dus de ontvangst van het Jezus, van het koninkrijk door Jezus. Me pode mostrar ba noite, pero nós não tem tempo mais. Ik kan het je laten zien, maar we hebben niet veel tijd meer. Pero de book de Revelação capítulo 21, Maar in Openbaring hoofdstuk 21, Juan amira Kiko. wat zag Johannes daar? E Jerusalém novo taba foi cheio. Hij zag dat de nieuwe Jeruzalem vanuit de hemel daalt. E de vestir maneira Kiko. Hij is gekleed als wat? Vestir maneira bruid para seu esposo. Gekleed als een bruid voor zijn bruidegom. E angelico ne bem imita mostrabo e esposa de e bruidegom. En de engel zei, kom, ik laat je de bruid zien van de bruidegom. Ja, que men com outra palavra. Dus met andere woorden, Romans tima, después que Deus acaba de check e invitado nan. dus nadat God heeft de uitgenodigd heeft gecontroleerd, E que e obra e de Cristo termina den el lugar aqui santíssimo. dus wanneer het werk van Jezus is geëindigd in de De Allerheiligste, momento e que Cristo ta recebi e reino. en dat is het moment dat Jezus het koninkrijk zal beërven, Anteori ta clapa bing. en dan is hij klaar om te komen. Pero promet que trabalho aqui acaba. Maar voordat het werk geëindigd is, Cristo não pode receber reino ainda. kan Jezus het koninkrijk nog niet E hora que ontvangen. tá bing. En wanneer hij komt, Romans tima é ta binico e reino. mijn geliefde broeders en zus, dan komt hij met het Ja? koninkrijk. Anteori Daniel tabisa. En dan zegt Que é Daniel santo nang. dat de heilige, Nang tabira co-participante nang die reino. ze worden dus medebewoners van het Pa koninkrijk. sobra ela primitinos. Want hij heeft ons beloofd Que tá vai e preparar lugar para nós. dat hij gaat om een plek voor ons voor te E bereiden. hora que acaba de preparar o lugar. En wanneer hij die plek heeft voorbereid, Eta bini para bim busca nós para nós portar junto com ele. komt hij terug om ons op te halen zodat we met hem kunnen zijn. Pero promet que bim. Maar voordat hij komt, Roman tem investigação. dan is er een onderzoek, mijn geliefde broeders en Bo zusters. number tenang. Je naam is daar. Turco aceitar Cristo na number tas escrito em book de vida. Allen die Jezus hebben geaccepteerd, staat hun naam in het boek des Se bo levens. não
aceptar Cristo nunca, Als jij Jezus dus nooit hebt geaccepteerd, bom number no tá escrito dentro book de vida. dan staat je naam dus niet in het boek des E levens. se você queda sem aceitar Cristo nunca, En als jij dus Jezus nooit wil accepteren, escuta, luister goed, bom number lo no bem delante de juízo aqui. dan komt jouw naam dus niet voor in deze O oordeel. juízo aqui, escute bom. En luister goed, dus nu deze O oordeel, juízo aqui dus deze oordeel, está solamente na favor de esnan que aceitar Cristo dus deze is alleen in voordeel voor degene die Jezus heeft geaccepteerd. e que tá viva de acordo com sua vontade. En die leven volgens de wil van God. O juízo aqui não tá para tu rende. Dus deze oordeel is niet voor iedereen. Ja, que mendi tá para por hanha bon numbers que bi den boek de vida. Om jouw naam in het, om ervoor te zorgen dat je naam geschreven wordt in het Tá boek des levens, importante para batende evangelho. is het belangrijk dat je het evangelie hebt Tá gehoord. importante para reaccionar positivamente op evangelho. Het is belangrijk dat je positief hebt gereageerd op de uitnodiging. É tá importante para aceitar Cristo como o Salvador personal. Het is belangrijk dat je Jezus als je persoonlijke verlosser hebt geaccepteerd. Passou mané bo aceitar Cristo. Want zodra je Jezus accepteert, Bo number tá guardo registrar. dan wordt je naam dus geregistreerd. E eta queda em nanan. En het blijft daar. Te na e juízo investigativo. Tot bij het onderzoekend oordeel. Ja? Pero já sabra ainda. Maar zaterdagochtend, Bim para nós bancabiale tudo aqui mare. het komt zodat we het geheel bij elkaar kunnen Mas brengen. ora nós também pone e cosnan mais claro ainda para compreender. Want dan zullen we alles nog meer verduidelijken Pero voor e je. noite se bo não aceitar Cristo. Maar vanavond, als je Jezus niet E accepteert bo que para bo number guardo registrado em book de vida. en je wil dat je naam geregistreerd wordt in het boek des levens, Romans tima nothing otro solution a mijn noite. broeders en zusters, dan is er geen andere oplossing. Nothing otro salida a noite. Er is geen andere uitweg Que vanavond. nota aceitar no Senhor Dus Jesucristo. alleen maar door onze Heer Jezus Christus accepteren. Mientras que evangelho eterno te guardo predica. Dus terwijl het eeuwige evangelie verkondigd wordt, Mientras que Dios te llamaba para temer, donar glória, adorar. terwijl God je roept om hem te eren, te vrezen en hem eer te geven, Lo bom que bisa, Senhor, wil je dan niet zeggen, Heer, me que aceitável. ik wil u accepteren. Me que para mi number guardo registrado em book de vida. Ik wil dat mijn naam geregistreerd wordt in het boek des levens. Quanto de nós a noite te bisa? Hoeveel van ons zeggen dat? Me que tem mi number registrado em book de vida. Ik wil dat mijn naam geregistreerd wordt in het boek des levens. Glória a Deus. Prijs de Heer. Se botar wak nós online a noite tam. En als je ook online meekijkt Nós vanavond. está terminando aqui nang mi romans. Dus we gaan hier eindigen, mijn geliefde broeders en Sobre zusters. a noite, tá lo vou bisa, nos falta uma noite mais e dia. We hebben nog maar 1 avond en 1 dag over. Ja, no permitir para a oportunidade aqui passar voorbij. Laat deze mogelijkheid niet aan je voorbij gaan. Ja, tem algum gente não acaba com decidir que não quer seguir Cristo inteiro caminho. Er zijn een aantal mensen die hebben besloten dat ze Jezus de volledige weg E a willen volgen. noite, se bota aqui não, of bota online, bota também por join e tron. En vanavond, als je hier bent of online, je kan ook meedoen. Ja, que mendi a noite, tá uma noite sumamente importante. Dus vanavond is een hele belangrijke avond. Cristo te chamava. Christus roept jou. Cristo que salvava. Christus wil je redden. Cristo que vestivo. Christus wil je A bekleden. sombra é vestir aqui, é vestir de sua justiça. Want deze kleding is de kleding van zijn Bom, gerechtigheid. salva sem Cristo. Je kan niet gered worden zonder Christus. Bom, não salva sem sua justiça. Je kan niet gered worden zonder zijn Pastor, a gerechtigheid. sua justiça te cost. Want dit is zijn gerechtigheid is Esta het. sigo aceitável a noite delante de Deus. Hij maakt jou acceptabel voor God. Esta si, mira aqui, esta donava standing legal delante de Deus. Hij geeft je legitieme reden om voor God te staan. Esta pone. Hij zorgt ervoor. Pablo diz aqui. En Paulus zei het volgt. Romano capítulo 8 versículo 1. Dus Romeinen 8 vers 1. É de PC. En hij zei daarom, Ah, cabezen. maak de zin maar af. PC. Daarom, Nothing. er is geen Condenação para um que tem Cristo. veroordeling voor degenen die in Jezus Christus zijn. Ja, para sobre a lei de vida Want de wet des levens, que tem Cristo.
Dat is in Christus. livra-nos Heeft ons bevrijd. voor die lei, die pica e Van die de, morte. van de wet van de zonde en de dood. Ja, but acorda Jaluna? Weet jullie nog afgelopen maandag? Jesus di esunku kere Jezus zei, degene die gelooft, nota condena. die is niet Que veroordeeld. mensie nota condena. Want als hij dan niet veroordeeld is, Kiko sieta wat is die dan wel? eta justificar. Die is dan gerechtvaardigd. Pero esunku no kere Maar degene die niet gelooft, eta condena kaba. die is al veroordeeld. Parce no kere denge unico judi Dios. Want die heeft dus niet geloofd in de enige Zoon van God. Por abistie cu justicia. Die hem kon bekleden met zijn gerechtigheid. Y salve. Y salve. En hem redden. Que Dios bendicionaba we noche Dat di God je vanavond mag zegenen. Ban canta pa no bij gas. Laten we gaan zingen zodat we naar huis kunnen gaan. Ja? We noche mi romang stimabo sa mabini. Vanavond, mijn geliefde broeders en zussen, ik ben gekomen. Mi tava dat de un estado sna tranquil. Ik was in zo'n vreedzame houding. Ja? Dus awe mi tava manen bisa na Engels. Maar net zoals ze dus in het Engels zeggen, I was feel like I preach. ik voelde dat ze ging preken. Ja? Dios bendicionanos Amen. mi romang. Dat God ons rijkelijk mag zegenen, broeders en Laga nos zusters. bang landa para pa nos po canta. Laten we samen opstaan zodat we kunnen zingen. Paso awe noche. Want vanavond, Casi nos lasto noche. het is bijna onze laatste avond. Mayan ko Dios keta nos lasto noche. Morgenavond is onze laatste Pero avond. pa amita lasto noche. Maar voor mij is het de laatste avond. Ja? Nós também canta quanto vez va contra com Jesus Cristo. We gaan zingen, hoe vaak ben je Jezus tegengekomen? Ja, we noite bo contra com Jesus Cristo. En vanavond kan je Jezus tegemoet komen. Basta bo aceitar a invitação. Zolang je maar deze uitnodiging accepteert. Dos invitações vai dilante. 2 uitnodigingen zijn al verstuurd. Nang arechace, Ze hebben het afgewezen. nang no haya visti. Ze hebben dus geen kleding E gekregen. depois nang a wardu kiko. En daarna wat? Nang a muri. Ze stierven. Eu diu nang a muri. De Joden stierven. Pero we noite esse no mag dita bo destino. Maar dat mag vanavond niet jouw lot zijn. Jesus tem plan nang mio pabo. Jezus heeft betere plannen voor je. Laga nos canta. Laten we zingen. Quanto beba contra com Jesus Cristo. Com Jesus Cristo, supos ayamabu ibon wasikaso. Cristo tá imabo e quer salvabo. Tá pensei, não ninga subo sabe. El mundo aqui bom tem su prueba nan duro. Kuta ponebu pensa na una Senhor no tá por nada pena, tá dentro da movida. Tá Senhor, tá yamabu bina je. Tempo tá cambiando e Cristo tá Irmão, esse chama. tempo tá acabando, Cristo tá chamando de noite. Mundo tá muriendo sem esperança. Mundo tá morrendo sem esperança, mientras Cristo tem esperança De para nós. wereld sterft terwijl de hoop is bij Jezus. La su llamada. Quizás a noite da bolasto chamada, meu irmão. Misschien is het Da vandaag de laatste. PC. Daarom. Moninga su voz awe.
No ninga su voz, we. Laganos reza. Wijs de stem vanavond niet af. Laten we bidden. Nos amante Dios Onze Todopoderoso. almachtige God. Awe noche, Señor. O vanavond, Heer, Nos está sumamente agradecido zijn we heel erg dankbaar para bom mensaje awe noche. voor uw boodschap van vandaag. Oh Dios, O God, durante tour e a noche nang aki, terwijl gedurende al deze avonden boa invita, hebt u uitgenodigd. boa manda invitación. Hebt u uitnodigingen gestuurd. Y Señor, awe noche boa volve extender invitación a trove. En vanavond hebt u nogmaals een uitnodiging gestuurd. Awe noche mané cantica tabisa. En vanavond, net zoals het lied het zegt, Si nunca bono a encontrar con Cristo, als je nooit Jezus hebt ontmoet, o aweta e dia para bo encontrar con él. en vandaag is het moment dat je hem kan ontmoeten. Señor, no saco el mundo aquí es un mundo de oscuridad. We weten dat deze wereld een wereld is van duisternis. Y hope está muriendo de sin esperanza. En velen sterven erin zonder hoop. Mientras que Cristo abota para man abrir, Terwijl Jezus Christus met uw open armen staat. ofreciendo nan esperanza. U biedt een hoop aan. Oh Señor, laga bo Espíritu Santo pomove ribe corazón nan akia we O noche. Heer, laat uw Heilige Geest over deze harten heen gaan. Y Heer. así na eiku nan por responder positivamente. Zodat ze dus positief kunnen reageren, Heer. Riba boy amada. Op uw oproep. Y así na Señor, kunan por halabini na epia die cruz. En op die manier zodat ze ook dichter bij het kruis kunnen komen. Y aceptabo como nan Salvador personal. En u kunnen accepteren als een persoonlijke Yudanan verlosser. comprende que lo cual kubasi ribe cruz ei. Help hem begrijpen dat al hetgeen wat u op het kruis hebt gedaan. Señor tapanang basie. O Heer, u hebt het voor hem gedaan. Botaba tatin nos cada de momente ora kuba bing pasie. U had ons allemaal in uw gedachten wanneer u stierf om het voor ons. Y tú lo cual kuba hasi, Señor. En al hetgeen wat u hebt gedaan, Heer. Bo no hasie por nada. U hebt het niet voor niks Bo gedaan. hasie pa salvanos. U hebt het gedaan om ons te redden. Bo palabra tabisa. En uw woord zegt, Dios estime mundo asina tanto. God heeft deze wereld al zo lief gehad. La demostrar amor aquí door die entrega Cristo Jesús. Hij heeft deze liefde laten zien door zijn zoon Jezus Christus te geven. Paturku kere denje. Opdat een ieder die in hem gelooft, Paturku demostrar nan fe a noche den Cristo. iedereen die hun geloof laat zien in Jezus Christus, No vai perdi. niet verloren gaat, Ma ting vida eterna. maar het eeuwig leven heeft. Ajuda cada de nós para compreender a noche. Help elk een van ons vanavond om dit te begrijpen. Vida eterna porta realidade para nós. Dat het eeuwig leven een werkelijkheid kan zijn voor ons. Dale stap e aceitar Cristo a Als noche. we vandaag deze stap alleen maar nemen om Jezus te accepteren, Quita tur medo e que tur dúvida foi nós. haal alle twijfel en angst bij ons weg, Heer. E mientras que bota llama ao Senhor. En terwijl u aan het roepen bent, Heer, Ajuda nós para nós não nenga bobos. help ons om uw stem niet af te Pero wijzen. ajuda nós para nós aceitar. Maar help ons om u te accepteren. Danke pecosnaki. En we bedanken u hiervoor, Heer. Escuta nossa oração e noite. Verhoor ons gebed E vanavond, queda Heer. com cada En blijf met elk een van ons. Cada de nós. Elk een van ons. Nós te pedimos em nome de Jesus. Dit vragen wij in naam van Jezus Christus. Amém, Senhor. Amen, Heer. Amen. Amen. Vai aqui contra Jesus Cristo. Ben je wel eens Jezus tegengekomen? Boa notícia por Hasi. We hebben dus gisteren een verzoek gevraagd of er dus een bijdrage geleverd kan worden aan de gemeente Bonoticia. Para Goede Doel project. Voor een goede doelenproject. Me quero pedir o diácono não cozinhar por passar adiante. Ik wil, Para de por diakenen, recaudar e ofrenda. ik wil de diakenen naar voren roepen zodat zij het offer op kunnen halen. Si Romanang, ora Romanang, kaba, conoscava que ofrenda nang, ti un tiki sopi para Romanang, solamente awe, tu uma bokup, vai para voor gelijk, zomaar
precies 9 uur naar Tinkusera. Wanneer we dus klaar zijn met het ophalen van het offer, kan je dus in de gang kan je een beetje soep krijgen. Maar het verzoek is om gelijk naar buiten te gaan, want vandaag moeten we wel precies om 9 uur de zaal afsluiten. Ja. Nou, toch gewoon sa kanta tanting. Kasi, to kay kantika di tema. Basta kanta tanting. Office ako. Dasa kita mo por. Tante non sa kanta kantika romana por Sali, numa. Terwijl we het lied aan het zingen zijn, dan worden jullie begeleid door de diaken om naar weg te gaan. Sì, romana po passa toma romana su sopi. En dan kan je dus je soep buiten halen. Non sta in corresa tame pro me romana. We moeten ook bidden. Alexis Bauresa. Non sa resa cava brother Saluna. Ja, hebben brother. al gebeden, broeder. Ja. Ja, non sta resa per sopi romana. We Non sta bidden resa voor un de be soep. mas per sopi. We bidden nogmaals voor de Alexis, soep. ai ga. Tata de amor, danke pa sopico abo a proveer para cada persona que está aqui não bendicionar ricamente, bendicionar manan que preparele e la que está bom para nos curpa e nos mente. Assim é que aqui Senhor é para promover saúde tanto mental como físico. Assim é que o Senhor nos por ser vivo com faculdade mental e alto, Senhor, faculdade mental e físico alto e que nós glorificar o nome da nossa oração em nome de Jesus. Amen. Amen. Deus bendicionar e sopi tame romano. God heeft het soep ook gezegend, broeders en zusters. Quanto pes va contra. Mas agora vai errar, porque eu vou ter que dar para